mietropuntje is bevroren. De kun gaat niks meer goed. Komt er met de helmen niet, dan maak ik hem er koud. Zeg smerige instrumentjes, schotjes, olie overal. Dat kinste dag nog blazen, het lukt dan wie een typ. En af en toe wat checken, dan met het lopen niet. En dan komt de vos en de regeer. Ik heb echt alles, ja alles geprobeerd. Maar mijn trompetje is bevroren. Er komt gar niks meer goed. Ik heb gesmeerd met olie en met jonge knoren. Nee, ik ga goed niks doen. Niet met tilkens, niet besteken, ik hou met mijn lukken vast. Geef ik dan maar een, dan hou ik van die kou. Geen last, mijn trompetje is bevroren. Er komt gar niks meer goed. Nu hou ik het gevonden, dat wordt niet alledaags. Ik pakte mijn trompetje in wc-papier meer laags. Het wordt gewoon geweldig, het leeft om wie een kind. Alleen kom ik van dat papier al heel snel aan de shit. En toen kwam de vos en de regeer. Ik heb van alles geprobeerd. Wat mijn trompetje